Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Onvoorstelbaar. Als sportman is dit... Ja, als sportman is persoonlijk, maar ook zeker de grootste schande uit het Nederlandse sport ooit. Zo reageerde trainer Henk de Jong op het besluit van de KNVB om geen teams promoveer te laten naar de eredivisie. Het budget dat Cambuur, de ploeg die 4 boppen ongestie in de eerste divisie, daar toch dus net promoveert. En ik tak om seizoen in de eerste divisie speelt. Ongekend besluit, ongekende middag meegemaakt, lange vergadering en uiteindelijk net dit besluit van het bestuur betaald voetbal meegekregen. Wij gingen het jood natuurlijk al terug. Ik wist vanmorgen, ik kon een beetje hoe let het weer, toen ze in één keer de controle draaiden. En nou ja, even een oude maar zo, wij kennen natuurlijk net maar akkoord gaan. Ik weet niet wat de directie nou wil zijn, want het is krek gebeurd. Maar ik zou hier nooit mee akkoord, dit is nooit te verkepen. Net. Als je alle dingen naast elkaar zet, dan kan deze beslissing helemaal niet genomen worden. Nee. Wat denk je dan? Ja, dat er andere dingen van belang zijn. En daar zit een heel raar luchtje aan, vind ik. Dat mag ik misschien niet zeggen, maar dat vind ik wel. Promotie is een nieuwe wereld voor Cambuur richting een nieuwe toekomst, richting een nieuw stadion. Kijk naar het budget. Ja, je hoeft het allemaal niet in te vullen volgens mij. Hè? En, dus dat heeft grote gevolgen, ja, enorm gevolgen. Dit gaat ook samen geld. Het gaat vooral om het sportieve, om ons meest, om onze supporters. Maar hoe oorlog is dit het naar je stadion? Als je dat vult en er was skyboxen. Dan praat tussen de 10 en 20 miljoen wat het je scheelt dit. En ja, is echt onvoorstelbaar. Ja, ik ben flabbergasted, zeggen ze tegenwoordig. Hè? Ik ben echt, ik heb dit aangehoord. En dat komt nu wel een beetje binnen nu ik erover spreek. Maar ik vind het onbegrijpelijk. Onbegrijpelijk. En ik heb altijd respect voor de meesten ik heb bij de KNVB. Maar dat is nou even onder het nulpunt. En ik heel fier. Cambuur maakt het een geweldig seizoen toch. In 29 wedstrijden worden er liefst 66 punten hellen. Er worden maar 4 wedstrijden verlen. Maar toch speelt het Cambuur takom seizoen weer in de eerste divisie. Lika's dit seizoen. Een seizoen dat begon begin augustus. Met de eerste wedstrijd van het seizoen. De Graafschap uit. De eerste competitiewedstrijd is een bijzondere voor Henk de Jong. Cambuur speelt het uit tegen zijn vorige club, de Graafschap. Maar dan gebeurt er dit, de voorzet van Van Miegen en het dueltje daar tussen McIntosh en Seuntjes. En dan komt er een penalty. Het cadeautje weer uitpakt toch El Jebli. In de blessuretijd van de eerste helft zet hij de Graafschap op een 1-0 vastsprong. En dat is toch een klapje voor de Ljouters. En Sableau te druk erop en komt die bal op en hij bij de linkerkant. En daar is het Jesse Schuurman. En die, ja wat doet hij eigenlijk? Vanuit de achterlijne tikt hem er zaad door de voeten van McIntosh in. Die had hem misschien nog oorrekken, dat zou het een eigen goal wezen. En dus eindigt het verhaal bij de Graafschap in een 2-0 overwinning voor de Doetinchemmers. De speelt in een goede ploeg, dat wist van tevoren. Er zitten een hoop jongens in, die weten hoe het werkt in het betaalde voetbal. Nou, daar hebben we wel moeite mee. Naar de minnenstad tegen de Graafschap is de vraag hoe het antwoord van Cambuur is tegen Go Ahead Eagles in de allereerste thuiswedstrijd. De staat is goed van Cambuur, want binnen no time krijgen de Ljouters een strafskop. Dit is een overtreding op Calon en Robert Muren maakt het zijn eerste doelpunt voor Cambuur. Voor het skofte wordt het dan ek nog 2-0. De voorzet van de rechterkant. Kim binnenkop weer terug de onvierder Erik Schouten. Hij zet Cambuur op een 2-0 voorsprong nog voor het skoft dus. En dat wordt 3-0 na het skoft. Dit is Robert Muren met zijn tweede strafskop. En de 3-0 voor Cambuur. Het wordt uiteindelijk een grote overwinning, want mij dank on goals van Jamie Jacobs. En ik nog Ragnar Orad Mangoen, de laatste, een hele mooie, wint Cambuur. Mij liefst 4-0 van Go Ahead Eagles in de allereerste thuiswedstrijd. Het weer ouderwets, hè? Het publiek, wie gewoon de 12e man. Hè? Van seconde in en dat moest ik overbrengen. En dan hadden die jongens echt geweldig die. En dat is waar we voor spelen, dat de meesten het leuk vinden. In speelronde 3 speelt het Cambuur op een topper. Het gaat op Besite bij NAC Breda. Bij Cambuur worden 2 goals oorkaat. De thuisploeg die is wel effectief. Hier komt de kwarte corner van NAC Breda. Komt van de voeten van Massad en poem. Daar in één keer is hij vrij. Ivan Iljic, een van de 2 broertjes Iljic die het in het team van NAC speelt. En hij kopt de bal achter Sonny Stevens.
Cambuur helpt uit de eerste 3 wedstrijden van het seizoen 3 punten. Maar daarna komt de fleur erin. Uit de 4 wedstrijden daarna in Den Bosch, Telstar, Helmond Sport en Jong PSV wint Cambuur 4 keer. Dan gaan de Leeuwers op bezoek bij FC Volendam. De start is geweldig, maar het doelpunt van Jamie Jacobs. En het wordt nog mooier, want Volendam krijgt de rode kaart en Cambuur een strafschop. Muren die mij onlezen. De specialist van Cambuur, de penalty specialist. Lid Nordin Bakker kans lezen. Maakt het er 2-0 van voor Cambuur. Muren komt hier in balbezit. Nee, op een dom balverlies bij Volendam. Hij bloedt heel restig. 1-1 met Bakker. En viert het feestje. Hij zet Cambuur op slag van rest op een 3-0 voorsprong. Muren, wat gaat hij makkelijk voorbij zijn verdienen. Een haast identieke situatie als bij de 3-0. En ik know bleef er cool. Ik know scoort er. Het is zijn 3e doelpunt van dit seizoen. Dit was toch wel genieten, moet ik zeggen. Je gaat hierheen met de gedachte dat het wel een lastige avond kan worden. En dat weten we allemaal. En dan kom je eigenlijk... in het begin is Volendam even wat sterker en dan maken wij de 1-0. Ja, en dan gaat het snel. Komt rood. En dan spelen we eigenlijk al een gewonnen wedstrijd. En mij, Robert Muren, maakt het Cambuur een week later indruk tegen Excelsior. Muren die verliest de bal, maar knakt hem dan goed waarom. Sander Fischer treuzelt lang, verliest de bal. En via Robert Muren komt de bal bij Jamie Jacobs. Die zit de bal dan wel heerlijk in het goal. Het is 1-0 voor Cambuur na 23 minuten. En het is op en na Jacobs die het scoort. Goeie voorzet van Calon. Wat doet Excelsior daar achterin. Ze stint een stuntel in. Komt de bal voor de voeten van Jordi van Delen. En dan is het 2-0 voor Cambuur. En het wordt nog mooier. Want hier bij de tweede peel keer Ragnar Orad Mangoen de 3-0 binnenkoppen. Het feest is compleet voor Cambuur, voor de supporters. Het is 3-0 en het is nog net niet eens skoft. Wat een weelde voor de Leeuwers. Dan goed 10 minuten voor Tiert. Liek het Cambuur de wedstrijd te beslissen. Let op deze paas van Muren. Geweldig. Geen boetenspul voor Calon. Onder in beeld komt Antonia al sprinten. En die maakt het tussen bal van Calon van Celsoor. Het is 4-0 en het slotakkoord van Cambuur is voor de invaller Jacinho Antonia. Een week later speelt het Cambuur met 0-0 leek uit tegen MVV. Maar thuis bleef de Leeuw te sprankelen. Met Tjen Topos iemand in de haatrol. Dit is Isaac Calon die er na 10 minuten 1-0 van maakt. Wat wie er hier onta zijn allereerste doelpunt voor Cambuur dit seizoen. Aan het begin van de tweede helft is dit Ragnar Orad Mangoen met de actie. Zucht Calon vrijsteen, die is in vorm. En hij maakt het zijn tweede doelpunt van deze wedstrijd. Cambuur wordt dan een beetje geholpen. Dit is Nieuwpoort die de bal naar Calon speelt. Calon helpt uit. Wat doet die keeper daar? Ze jouwen nog meer cadeautjes bij Topos. Want dit is vanzelfs een oegrieselijke blunder van Perquis. Dit is 10 minuten voor Tiert. De 4-0 van Isaac Calon. Een goede voorzet van invaller Antonia. En de Joene wordt compleet van Calon. Wat belibbert die? Een bijzondere wedstrijd. 4 doelpunten in 1 wedstrijd. En hij bezwaart het Cambuur ermee een overwinning. 4 goals heb gemaakt. Dat is heb ik nooit eerder gedaan in betaald voetbal. Dus ja, dat is sowieso dat het super speciaal voor mij is. En dat ik deze avond niet ga vergeten. En ja, goede uitslag neergezet. We staan eerste ook in de competitie. Dus ja, al met al gewoon een hele mooie avond. Koprenner van de eerste divisie. Hoe is dat? Ja, mooi. Ja, het is wel lekker, hè? Ja, nee, dat heb ik verzinnen. Hè? We zijn echt op dit moment ben we goed. En ja, we zien hoe lang door het, hè? Dus, maar de stand is leuk. Ik krijg even zien. Het zit goed. Na 2 league-spullen zien Jong FC Utrecht en NEC gaan naar de Leeuwers op bezieten in Kerkrade. Bij Rode JC had Cambuur in de historie nog nooit woon. Prima oorzicht van Molen, brengt de bal bij Jacobs. Die zucht dat de keeper kiest voor de kwarte hoek. En schoot hem in de lange. En binnen 4 minuten zit Cambuur op een 1-0 vastsprong. Prima uitgangspositie. En dan kan Rode JC eruit komen. Op de rechterkant, want daar lijkt vaak het gevaar. Erik Schouten, die liet het ook al hier wat gebeuren. Doken Smit kan de bal echt niet onder controle krijgen. En poef, daar leidt hij erin. Ike Oekbo. Nou scoort hij wel. En na 34 minuten is het gewoon 1-1. Hier komt de prachtige voorzet van Calon. En daar is dit een spitse goal of net? Ik dacht het wel, hè. Robert Muren van zijn 11e doelpunt bij Cambuur. En Cambuur wint met 2-1 in Kerkrade. En dat hadden ze in de historie nog nooit in. Nee, maar nou hoor.
En ze zei ik per kans aan, maar ja, ze spelen op een counter. In thuiswedstrijd. En dan mag het spul maar even meidje in die verdediging. En ja, we hadden kansen aan. En ik vond dat met name het eerste jaar vond ik echt top. Thuis bleef het goed gaan. Cambuur wint met 3-1 van Almere City en mij dan naar FC Eindhoven. Ik daar hebben de Leeuwters het uit traditioneel lastig. Wat komt Cambuur geweldig uit de kleedkamer. Het is Kelvin McIntosh die een minuut na het skoft al de openingstreffer binnenkomt. Cambuur komt er volle vaker uit als in de eerste helft. Hier is het Kalon bij de voorzet. En Robert Muren die er in de 51ste minuut 2-0 van maakt. De bal komt bij Mitchell Paulussen. En oh, wat een heerlijk doelpunt is dit. Van de invaller. De man die het in het skoft, in het veld kwam. En zijn invalbeurt bekroond met een doelpunt. Ik heb hem nog niet teruggezien, dus ik denk dat het een hele mooie goal was. En ja, het moment dat ik hem raak weet ik eigenlijk al van ja, deze zal wel eens de bovenhoek in kunnen vliegen. Maar ja, volgens mij zat hij er aardig in. Ik de 2 wedstrijden daarna weer woon. Thuis tegen Jong AZ en uit tegen FC Dordrecht. Daarmee had Cambuur 15 wedstrijden op Riegen net verlen en is het officieel al winterkampioen. Dan komt nummer 2 Jong Ajax op bezieten in Ljouwert. Cambuur is de beter in de beginfase, krijgt ek de meeste kansen, maar het is toch echt Jong Ajax dat op vastsprong komt. De bal komt bij Brian Brobby en die is wel heel cool, 1-1 met Sonny Stevens. Hij maakt het aan jaloeren de 1-0. In de tweede helft krijgt Cambuur dan kansen op de liekmakker via Robin Mauleux en Robert Muren. Maar het is Jong Ajax dat de wedstrijd beslist uit een counter. De bal komt bij Sontje Hansen die een heel mooie passeerbeweging in de hoers had. De 2-0 van maakt. En daarmee verliest Cambuur voor het eerst zo'n 15 wedstrijden. Ik denk dat we goed hebben gespeeld, maar toch verdiend verloren. Ja, dat is dan eigenlijk wel weer een gekke conclusie, maar wel een ware conclusie. Ja, eigenlijk is het gek. Maar ik denk als we dit kunnen brengen, de rest van het seizoen, dan moet het wel goed komen, denk ik. Het KNVB bekertoernooi brengt voor Cambuur in de eerste ronde een wedstrijdje in amateurclub Goes. Die wordt met 4-0 woen. En daarna wacht het een heel mooi affiche thuis in Feyenoord. Nou, een prima eerste helft van Cambuur. Dit in Feyenoord in 0-0 eindigen. Krijgen de Jouters in de 60ste minuut. Het Littenpenoors. Wel een prachtig doelpunt trouwens van Steven Berghuis. Hij krult hem om 2 verdedigers van Cambuur hinnen. Schouten en McIntosh. En de keeper Stevens is dan kansloos op dit prachtige doelpunt. En zo komt Cambuur toch weer op achterstandje in Feyenoord. Maar een paar minuten later is het raak voor Cambuur. Want deze overtreding op Ladan, dat is zelfs een penalty. En die wordt benut toch. Jawel, Robin Moulin, de Fransman in dienst van Cambuur. En zo is er weer hoop bij de Jouters op een goed resultaatje in Feyenoord. Want deze penalty zit er dus prima in. Maar dan in de slotfase van de wedstrijd krijgen de Jouters nog eens een keer het Littenpenoors. Het is weer Feyenoord dat uiteindelijk onder langste loopt in Cambuur. Hier is de voorzet van de linkerkant. Het oerstapje en daar is de centrale verdediger Marco Senesi. En via de binnenkant peel in de reg van Dokersmiet weet Feyenoord dan toch nog de oorwinning in de slotfase te pakken te krijgen. Cambuur verliest weer van Feyenoord. Wiels je jochtien op de oorwinning. Ja, dit zien we winnen, Martin. Ja, dit zien we winnen, Martin. Hè. Maar zo goed voetbal, hè. Zo, net normaal, joh. En die Feyenoorders kom ik altijd bij me. Die zei, wat is dit, joh? Ja, dat is wel mooi. De meesten staan eerlijk binnen. Over wat er gebeurd is. Nou ja, dan winnen ze. En dan mag ze de Haarjan gefeliciteerd. Nee, de bekernederlaag in Feyenoord wil Cambuur revanche in Excelsior. De club wil het hier goed afsluiten. Robert Muren maakt het zijn 15e doelpunt van het seizoen en scoort de 1-0. De 2-0 komt nog binnen het jaloeren. De perfecte voorzet is van Robin Mauleux. En die bal komt op de holle van Jamie Jacobs. Nog geen 30 minuten spelen dus. En al een 2-0 voorsprong voor de ploeg van Henk de Jong. Wat een luxe. Maar in de tweede helft maakt het Cambuur het dan net af. En dan zul je altijd zien dat de thuisclub dichterbij komt. Dit is Rai Vloed die de ontsluitingstreffer maakt. Wordt het dan nog spannend in die slotfase? Nou, het antwoord is nee. Want het is Isaac Kalon die het op onjouwen van Robert Muren de trui inmaakt. En daarmee de wedstrijd beslist. Cambuur geeft mij een heerlijk gevoel de winterstop in.
Maar wat een seizoenshelft, Henk, om toch even een kwart voor rond te zien. Hier is dit verwachten, 44 punten in 20 wedstrijden. Riant bovenaan. Ja, de 44 punten is onvoorstelbaar vol. Onvoorstelbaar. Maar mooi voor u toch? Ja, prachtig. Is het ooit voor Jette gebeurd? Zoveel punten net volgens mij. Nou, dit is dan mooi voor u alweer. Cambuur komt min uit de winterstop. Thuis wordt mij 2 Vlen van FC Volendam. En ik een week later gaat het mis tegen leegvleerner Top Os. Het slachtoffer Marcel van de halve meter het vonnis voltrekken. En dat doet hij Stevens kansleers. En daarmee zit het 1-1. Dat is een wonderbaarlijke tussenstand. Want hoe hier Cambuur dus al de grootste kans en hoorn. Hier komt een corner on voor Top Os. En boem! Dat is die orde centrale verdediger. Rick Stuy van der Herik. Die kan heel vrij inkoppen. Hier is het op een Piqué die het op de rechterkant ervan trok gaat. Keeper Stevens die het voortverrot net echt lekker ingrijpt door de verdediging. En daar is het schot van Stuy van der Herik. Hij maakt het zijn tweede doelpunt in de tweede van Top Os. Het bleef 3-2 en Cambuur is mij wanhoop op ziek naar die 3-3. Dit schot van Antonia had echt geen succes. En dan is het dien en verliest Cambuur op een hele soere manier met 3-2 van Top Os. Dit moet een wedstrijd wezen, dat moet 1-8 of 2-8 of 2-10. Nou ja, dit is de voetbalwet, hè? En als het zo is hoe we nogmaals in een ploeg die helemaal niet zakken, hoe we de kansen krijgen, ja, dat is eigenlijk goed, alleen een massa meidje. En als ze net maken, dan gaan ze de oorkant erin. Maar die wedstrijd winnen, maar dat doen we net. Dus ja, ik kan zich naar deze zitten, hè? Dat doe ik net. Een week later komt het herstel. Dan wordt er met 3 inwoond van Jong FC Utrecht. Maar daarna wacht het in NEC alweer een dreigetje instander. Boom, daar is de inzettersleiding van Van Eijden. Ja, dat is toch wel heel opzichtig in de 16 meter. En daar zit die kleer, Robert Muren versus Branderhorst. Boom, ja, rekken natuurlijk. Natuurlijk is dat rekken. In zak komt Cambuur op een 1-0 vastsprong. En dan is het Cambuur weer in balbezit. Nou, let even op dit moment. Hier komt de bal van Goedemakers. Op de punt van de 16 meter bij Muren. En bam! Jongen! Dit is het doelpunt van het dier. Fantastisch is dit steeds. Robert Muren. In de 70ste minuut beslist hij de wedstrijd. Maar en werkelijk magnifieke goal. Het is de doelpunt van het dier. Het is een doelpunt dat toch denken aan... Ja, ik was het haast net te zeggen. EK 88. Het doelpunt van Marco van Basten in de finale om de Europese titels in Rusland. Maar dit is zo prachtig. Robert Muren en hij knalt hem rechts er fabuleus in. Nog maar een keer, want we krijgen er net genoeg van. Schitterend mooi. En daarmee beslist Robert Muren ja, definitief de wedstrijd. Pakt Cambuur hele belangrijke punten in NEC. Heb je vandaag de allermooiste goal van het seizoen gemaakt? Wat denk je? Ja, absoluut. Ja, absoluut. Er is geen twijfel over mogelijk. Maar ik denk ook wel de mooiste in mijn carrière. Kreeg visioenen aan Van Basten in 1988. Die goal zul je ongetwijfeld kennen. Geen idee waar je bedoelt. Nee? Moest je er even over nadenken? Nee, tuurlijk wel. Maar ik vond dit niet... Ik word ook ouder, jongen, dus ik weet niet meer wat jullie allemaal mee weten. Nee, maar die was echt van grote kwaliteit. Ja. En, deze wat schuiner voor de goal. Iets makkelijker was deze. Hij was wel iets makkelijker. Hij was niet aan ene, dus dat scheelt allemaal. Maar ik ben er wel net zo blij mee als toen in 88, toen ik er nog niet was. Nee, te Leeuwters thuis mij 2 winnen van MVV. Maar het Cambuur in Almere City. En dat is in vorm. Giovanni Korte krijgt een verrassende basisplak. In de tweede helft komt Cambuur goed uit de klaarkamer. Want dit is Giovanni Korte die er 1-0 van maakt. Een geweldige voorzet van Giacinho Antonia. En Korte die maakt het zijn eerste doelpunt in het geel-blauw. Hij is zwier bevochten. Het moest van 4 komen. En dat doet er al in het ta. Cambuur wint van Almere City. Met dank aan Giovanni Korte. Ja, dat is onbeschrijfelijk eigenlijk. Hier doe je het voor, weet je. En wat ik zeg, ik ben hartstikke blij om mijn team te helpen. En daar ben ik hier voor. En ik ben heel blij. Ja, we het dan over de streep trekken, onvoorstelbaar mooi, onvoorstelbaar. Maar het fysieke van hun, koers je net op voetbal. Het veld is zo slecht, dat is ook net in het voordeel van Almere. Die gaan nog die lange kerels, dus die kunnen nog die lange ballen inpompen. Maar voor u is dat lastig. Maar wij kunnen niet net voetbal. Dus we weer net de voetbal. En dan hebben we dit op karakter gewoon in. En dat is gewoon boppenslag, hè? De supporters die erkennen dat het een belangrijke overwinning is. Want nachts staan er zo'n 150 supporters op het Cambuurplein om de bus binnen te heljen.
Daarna had Cambuur 2 thuisoverwinnings op Riegen. Tjen Roda JC werd er met 2-0 woen en Jong PSV werd met 4-2 verslaan. Op 9 maart op een mandje met Cambuur dan uit Tjen Jong AZ. De eerste mogelijkheid van de wedstrijd is verracht naar Orad Mangoen en de rebound voor Doken Smit. Maar bij de mooie witte het goal net te vinden. Dus is het nog altijd 0-0. Dan dit moment. Robert Muren. Een onmogelijke hoek. En wat doet hij? Hij zit hem er fantastisch in. Wat een geweldig doelpunt van Robert Muren. Hij maakt het in en hij het oren fenomenale doelpunten oren wieken. En ik dit Meiter Werwerze. Een prachtige crosspaas van Kelvin McIntosh. De oorname van Muren. Je denkt, die kunnen net in uit die hoeken. Maar Robert Muren, die kent dat wel. Wat een prachtig doelpunt. Cambuur zet druk en creëert kansen. Bigelixier via de rechterkant. Komt de voorzet, die komt bij Robert Muren. Die neemt hem in één keer op een slof en hij gaat er weer in. En dit is een mooi doelpunt. Het is 2-0 voor Cambuur en de topscutter van de eerste divisie, die docht het weer. Robert Muren, hij zet Cambuur op een 2-0 voorsprong. Het is zijn 26e goal van Cambuur dit seizoen in 29 wedstrijden. Wat een geweldig seizoen maakt het Muren terug. En dit is dus gewoon technisch een heel knap doelpunt van Muren dus, de 2-0. Dan zitten we in de blessuretijd. Antonia, een horen invaller. Jouwt de bal aan Robin Maulin. T-shirt Michael Breij bij de tweede peel. En in één keer uit de loft zit Michael Breij de 3-0 binnen. Weer een prachtig doelpunt. En zo is dit de joen van de geweldige doelpunten bij Cambuur. 2 van Muren en deze van Michael Breij. En daarmee wint Cambuur met 3-0. Is Robert Muren met zijn 2 prachtige doelpunten de lokkerste man bij Cambuur. Ze worden met de week mooier. Ja, ik moest er zelf ook om lachen. En, niet normaal. Ja, het is echt ongelooflijk. Neem ons eens mee naar dat moment. Die bal, die komt, die lange bal. Je hebt hem voor je linker. Je bent, zou ik zeggen, rechtsbenig. Maar wat denk jij op dat moment? Ja, op bosje aannemen en rossen. Ik nam hem eigenlijk iets te ver mee en ik schiet. En ja, ik zie hem à la Martijn Barto zo in het verre hoekje. Ja, top. Gewoon wij moeten er nog 9 wedstrijden spelen worden. Maar nee, het seizoen van Cambuur komt aan de eind op een mandje te doen in Weide-Wormer. Het seizoen met een heel soort mooie doelpunten van Robert Muren. We zeggen het, niet schrikt al hier voorbij komen. Hij is topscorer van de eerste divisie. Scoorde 26 doelpunten. En we zetten de mooiste op een richtje. Geert, we elkaar al een paar weken net zoenen binnen nu vertieren. Dan heb je dat nice van Cambuur, Juster. Wat een bizar eind van het seizoen, hè? Ja, het is een heel onbevredigend eind van het seizoen. Ik vond het onkomen echt bij mezelf. Nog minder zelfs van de meesten die het blutsen binnen bij Cambuur. Maar een uitermate onbevredigend eind van wat een prachtig hier wijze kind hier. Ja, we kunnen er al hier al vanuit. Ja, ik kan eigenlijk geen positieve dingen ontdekken hier gewoon. Doe nog wel? Nee, kijk net. Nou ja, Andor, één ding. We hadden beeldterugten van de keukenkampioen-divisie. Oh ja. Dus wij zoenen, als het goed voor werd bij de omroep,
dat ik hier weer een Cambuurjournaal mooi kennen. Dat is positief. Dat is toch nog wat positief. Kunnen we positief afsluiten dat we er vanuit gaan en dat we de toekomstseizoen weer binnen met het Cambuurjournaal. Ik zees onttak hier bij het Cambuurjournaal. Onttak hier. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.